Beste minister Grapperhaus, ik wil u vertellen over mijn droom. Mijn droom is om te werken als hoofdagent bij de landelijke politieeenheid. Tot nu toe is dat niet gelukt en daarom richt ik me nu tot u. De 23-jarige Lotte Rieselada waard al 5 keer afgewezen in de brievenselectie. Om dags onder de aandacht te komen van de politie, maakte de inwenster van Dokkum, die op dit stuit werkt als fitnessinstructrice, een bijzondere video van minister Fert Grapperhaus. En dat had al werken. Ja, dat had zeker werken, want we hadden het eerst gedeeld op Instagram en Twitter. Nou, dat wie nog wel rustig. En toen de volgende dag ging het op LinkedIn. En de week eigenlijk net heel bekend mij. En toen ging het echt los. Minister Grapperhaus had zelfs al op de video reageren. Dat er de video showen hier en dat er het een heel leuk initiatief vond. En dat er nou wel hier showen dat ik heel volle contact al hier hoor met de polities. En dat die mij ook al wel zo'n helpen en dat er dat heel fijn vond, zeg maar voor mij. Lotte had haar doel bereikt, want ze had in Kwatten een peteer met een recruiter van de politie. Daarin stil ze weer vertellen waarom ze zo graag bij de politie wil. Het is echt al wel een kinderdroom van mij, zeg maar. Het leek me vroeger al heel erg leuk. Recht als iemand bijvoorbeeld dolfijnentrainster worden wil, zeg maar, wil ik heel graag bij de politie. Het leek het me gewoon heel leuk dat de beste van de meesting om ze te helpen, waar ze die hut nodig hebben. En ik vind het gewoon heel fijn om mijn meesting te werken en om actief bezig te wezen. En ja, de afwisseling vind ik denk ik heel leuk. Een stukje adrenaline erin soms. Het leek het me gewoon echt een mooie baan. En de politie, die moet haar nou maar eens aannemen, vindt ze. Ik vind dat ik geschikt ben voor de politie. Dat ik heb echt wel een grote ervaring met verschillende mensen, verschillende nationaliteiten. En ik ben heel sportief. Ik wil heel graag het werkje. En ja, ze moeten me gewoon aannemen. En dan zullen ze wel wat zo om me hebben, want ik denk dat ze er wel een goeie aan hebben.